Je wordt een otterholte maken speciaal voor de otter, een verbluw. En dat wordt maken je terug de band van de kwallen van de regenboog. De otter is natuurlijk een prachtig mooi dier. Ik bedoel, vanmorgen hebben we wat verteld over de otter en hoe het al gaat met de otter in Friesland. En dat weer heel enthousiast, dat weer 10 te kwart. Groep 8 van CBS de Regenboog uit Dokkum jouwen otters een naai thuis. Een van de leerlingen vond het wel heel mooi. Benne Bargemaster is mee goed wie een van de meest enthousiaste deelnemers. Poep uitgepluist. De otters die zijn weer teruggeplaatst in Nederland en daar willen ze willen eigenlijk de otters helpen. En daar werd ik en mijn klas voor gevraagd. Ik vind het vooral leuk en speciaal dat mijn klas hier ook bij mag zijn. We moesten gewassen poep moesten wij zien wat er is ziet van otter. Poep? Ja. Oh, wie dat? Wat leuk. En wat maakt dit dan zo leuk? Nou, gewoon een dag niet werken, maar dan gewoon in de natuur bezig zijn. En, Dit is leuker dan normaal les. zeker weten. Volle leuker? Ja. Net al in de BAM en enthousiast door de otterwenning, maar ook wethouder Bert Koonstra kwam in de buurt om de otterwenning van dichtbij te bezien. Wij krijgen wel even dichtbij jongen dat ze dat hartstikke mooi vinden. Nou, een prutter vinden er nog net klaar voor, krijgt ze zuur. Wij zijn ook op schoon, de BAM ben ook op schoon. Maar aan de andere kant, dat is eigenlijk natuurlijk heel weg. Dat BAM echt boeten watje en net alleen maar binnen, achter PC's, et cetera. Het complete plaatje natuurlijk van het biofiscaatplan. Dus dat had mij te maken met grieën, met biemen, et cetera. Voels, insecten en otterhal is daar ook een onderdeel van. Maar ja, we hebben wel mijn kant er niet in je leven om jou en dan maar wel je wel een plakje aan.